بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الحبيب الكريم. Zeer geachte aanwezigen in het bijzonder Hazrat Allama Maulana Abdul Rashid Qadri Ashrafi, Hazrat Sayyid Sahib, Hazrat Sayyid Khalid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man ittaba al-huda. Alle lof behoort op Allah subhanahu wa ta'ala, de meest verhevene. En mogen oneindig heel veel zegeningen en vrede rusten op de leider der profeten, de zegel der profeten, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Zeer geachte aanwezigen, vandaag hebben wij dankzij Allah subhanahu wa ta'ala onze nieuwe blauwe moskee geopend. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in de wonderbaarlijke Koran, de meest kennisbevattend boek, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله صدق الله العظيم. En dat stukje ayat wat ik gereciteerd heb betekent وأن المساجد لله, dat betekent dat alle moskeeën alleen aan Allah subhanahu wa ta'ala behoren. Dus daarin mogen wij dag en nacht bidden, de heilige Koran reciteren, interpreteren, memoriseren, vervolgens optimaal praktiseren en zodoende de wereld der harten en zielen verlichten. Beste aanwezigen, hiervoor is deze mooie moskee gebouwd in meer zorg met heel veel zorg. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons in staat stellen via deze moskee Allah en onze geliefde profeet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te kunnen behagen. Allahumma amin. Beste aanwezigen, bedankt voor uw aandacht. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. En fijne wens ik jullie allemaal een fijne avond verder. Assalamu alaikum.